Het is toch wel behoorlijk grut. Als je shift naar de hoeveelheden dat we een kilo speed ontroffen hebben, zo'n 150 pillen, ecstasy pillen, dat even als voorbeeld. En we hebben cocaïne ontroffen, we hebben ecstasy ontroffen, maar eigenlijk wat u eigenlijk een beetje verbaasd is dat we crystal meth ontroffen hebben. En dat is een drug wat uit Amerika bijkomt en ja, dus nou ik de kop in Friesland opstekt. En dat is een harddruk? Het is een hele gemene harddruk. Weg je één keer broek, dan ben je direct helemaal van de wereld door en je bent direct verslaafd. Ja, verder zie ik er wel eens jongens erin. En zij hier altijd in een huis vol met knapen van hier, dus 16, 18 jaar. Ja. Ik heb net vol van merken, maar wel dat er hier de buurt gongt van geruchten. Dat er een soort withandelen was. Nee, die indruk hebben we net. We denken wel dat het vrij gelijk blijven is. We weten gewoon dat het oorlog dealt brukt. We weten dat er oorlog broekt wordt. Maar wij zitten er bovenop en we proberen een halt aan te roepen. Want we weten wat de gevolgen binnen van gebruik van deze zwieren harddrugs. Met name GHB, de crystal meth wat nou de kop opsteekt. Daar moeten we aandacht aan besteden.